Geel en vredeleven kleuren. Ja. Roze en groen. En groen. En die borsten die horen er ook bij. Ze nemen mooi. Kan je nog een uitspraak doen van vrede? Wat vond ik ook nog je heel leuk? Je was zo'n krijten, dus buiten. Ja. Vrede is hand in hand het leven doorgaan. En maakt niet uit of je wit was, groen of blauw. En dat heeft ze ook gekrijt zo? Ja, dat heeft gewoon gekrijt. Die grote poppetjes. Vrede is oneindig. Ja. Het is een cyclus die altijd door zal gaan. Ja, dat is toch geen kleuren? En er was ook een vrede is een boek, namelijk kennis. Nou, vrede is kennis. Ja. Dat vind ik ook wel een mooie, want het kennis is van nadenken. Ja. Ja. Misschien kunnen we die slogans sowieso opschrijven. En dan op Facebook of dat soort dingen, dat jij ook zo'n post over hebt. Very good thinking. Very good thinking. Kijk, we hoofd zit niet alleen op het jij bent echt zo goed bezig. Jij hebt dus en beneden. En je hebt boven. En helemaal boven. En helemaal boven. Deze spreek wel echt bij jou vast. Hey, en kan je iets vertellen over jouw potje? Ja. Het is gewoon, dit is jouw vredespotje. Omdat jij een Bambi bent. En jouw broertje? Ben ik een Bambi? Ja. Wat zit er in jouw potje? Wat wil je liever deze zijn? Ik wil ook onder de kop deze. Of deze? Ja, ze heeft een goed idee gehad, hè? Ja, nee, ik kan niet meer. Hij moet weer dicht. Honden stinken. Nee, honden zijn stinkt ook. Soms is genoeg. Nee, honden zijn leuk. En honden zijn trouw. Aan hun baasje. Gewoon kijken. Alweer. Dat is de bedoeling, zijn kind. Soms moet je dingen meerdere keren uitproberen. Hey, Merel, ik zie hier een vrouwtje. Wat is jouw idee van geluk dan? Oh, die had ik hier. Ik word blij van mijn moeder, die op me zit te wachten in Os, met heel veel eten en liefde. Dus het poppetje is mijn mama, met een hartje en eten. En het mooie is, de meeste dingen wat mensen hebben gezegd over waar ze blij van gelukkig worden, zijn hele kleine dingen ook. Hè? Ja. Eten, met je vrienden, dansen. Toch niet zo groot te zijn. Nee. We zijn goed bezig.